Zeeuwse badplaats bij uitstek Renesse zit weer helemaal vol. Het is donderdag 6 augustus. Dit is Zeeland Nu. Herstel na moeizaam coronavoorjaar. Korte films alsnog in première. Een crowdfunding voor Nicolientje. Dag dames en heren, nadat het voorjaar voor toeristisch Zeeland door corona in het water viel, zijn er weer betere tijden aangebroken. Badplaats Renesse zit weer vol toeristen, dit keer voornamelijk Nederlanders. Bij camping Julianahoeve staan meer Nederlanders dan ooit tevoren. Onze vakantie in Zuid-Portugal, Zuid-Spanje ging niet door eind mei. En nu dachten we, ja, we willen toch graag iets boeken. En we doen het liever dichter bij huis, dat vinden we dan toch iets veiliger. Dus we dachten, nou, we gaan lekker met de caravan en dat bevalt hartstikke goed. Ja, we wilden eigenlijk naar Oostenrijk gaan, maar vanwege de coronacrisis durven we dat niet aan. Want ja, als het in Duitsland alles dicht gaat, dan komen we niet meer terug. En we zijn al 2 jaar eerder hier geweest op deze camping en het beviel ons ontzettend. Dus zijn we weer teruggekomen dit jaar. Lekker in eigen land op vakantie dus. Maar ook hier op de camping zijn er natuurlijk coronamaatregelen genomen. Gewoon 1 bak is er afgeschermd, dus, om de bak kan je afwassen. Maar geen rij. Maar geen rij, dus dat gaat allemaal goed. Reserveren voor het zwembad is noodzakelijk. En dat gaat wel een beetje moeizaam, omdat mensen er wel een beetje bovenop zitten dat ze graag met hun kinderen daar naartoe willen en dan zit het al snel vol. Het is wel anders dan normaal, omdat je je naam in het begin moet geven en er zijn veel minder mensen in het zwembad. En je mag maar 1 uur zwemmen en normaal zwemmen we veel langer. Toch lijken de kinderen zich prima te vermaken. Maar voor de iets oudere jongeren is er weinig te doen op de camping. Zij zijn vooral 's avonds in het centrum te vinden, waar het uitgaansleven doorgaat, maar anders dan ze gewend zijn. Ik vind het vooral gewoon jammer dat ik nu moet zitten en dat ik niet kan dansen. Maar voor de rest, ja, weet je, je komt alsnog genoeg jongeren tegen. En dat is wel, ja, het blijft toch wel gezellig. Ik was normaal feestcafé, dat mag gewoon niet. Het is nu gewoon café. Ze zitten gewoon aan staantafels, ze hebben krukken eromheen. En dat zijn de aantal mensen die we ook binnen mogen hebben. En daar kunnen we verder niks aan veranderen. Normaal gesproken is er plek voor zo'n 800 jongeren in het café. Nu zijn dat er maar een stuk of 70. Dat betekent buiten wachten tot ze naar binnen mogen. Bijvoorbeeld mensen die hebben bijna 1 uur staan wachten tot ze naar binnen mochten. Zijn dan wel lekker op het terras gaan zitten. Ze hebben er begrip voor. Maar ja, het wachten is natuurlijk wel erg lang. Want als je een barkruk in het café wil bemachtigen, moet je er vroeg bij zijn. Normaal begon het om 12 uur. En nu is het om 9 uur loopt het al vol. Reserveren is gewoon niet te doen. Wij hebben ongeveer 100 mailtjes per dag op Facebook, op Instagram en op de mail zelf. Ja, dat is niet meer vol te houden. Ondanks de regels vinden de bezoekers het buiten zitten toch gewoon gezellig. Misschien nog wel beter omdat je wel meer ruimte hebt. En je staat niet met z'n allen op 1 kluitje, dus dat is wel... het is eigenlijk wel te doen. Met je eigen club mag je gewoon samen zitten, dus dan merk je er tot nu toe nog vrij weinig van. Het blijft voor de ondernemers een raar seizoen. Renesse is nu natuurlijk eigenlijk geen Renesse meer. De mensen zijn er wel, de toeristen zijn er wel, alleen ze mogen natuurlijk heel weinig. Sommige dingen blijven hetzelfde, zoals flirten tijdens het uitgaan. Maar op afstand is dat best een uitdaging. Ik loop al 1,5 uur te zwaaien naar hun, maar daar blijft het dan ook bij. En het lijkt erop alsof de jongens het al hebben opgegeven. Drie Middelburgers moeten van de Middelburgse rechtbank samen €250.000 terugbetalen vanwege wietteelt 16 jaar geleden. Het gaat om 2 mannen van 53 en 57 en een vrouw van 56. Het Openbaar Ministerie wilde hen eerst €1.000.000 laten terugbetalen. Geld dat ze aan de wietteelt zouden hebben verdiend. Maar gezien de lange duur van het dossier oordeelt de rechtbank dat de Middelburgers nu 25% korting krijgen. De zaak duurde zo lang onder meer omdat de Middelburgers eerst veroordeeld moesten worden voor de wietteelt zelf, voordat hun winst kon worden vastgesteld en daarover getuigen konden worden verhoord. Reden voor de advocaat van de 3 om te vragen de boete te schrappen, omdat na al die jaren niet meer is vast te stellen wat er nou precies is gebeurd. De kans dat de 3 Middelburgers samen de €250.000 kunnen terugbetalen is klein, want ze hebben alle 3 inmiddels een uitkering. Kunnen ze niet betalen, dan moeten ze een jaar de cel in. De vlasoogst is dit jaar slechter dan andere jaren, dat zegt Eugenie van der Bilt
van het gelijknamige bedrijf uit Sluitskil. 90% van het Nederlandse vlas wordt in Zeeland geteeld en verwerkt tot onder meer linnen. Door de droogte is het vlas voor een deel niet opgekomen of niet goed genoeg gegroeid. En beregenen kan niet overal. Zoetwater in Zeeland is altijd nog maar beperkt beschikbaar. We weten soms wel waar het zit, maar hoe krijg je het naar het land? Die discussie loopt al jaren. Er wordt er heel veel over gepraat. Het wordt dus tijd voor actie, denk ik. Ja, zeer zeker. Als je ziet wat de schade is die droogte geeft, dan moet er echt serieus over gepraat worden. Want ik denk dat het heel erg belangrijk is voor onze landbouw hier in Zeeland dat er zoetwater voor iedereen beschikbaar komt. Vijf filmmakers kregen vorig jaar de opdracht een korte film te maken over de slag om de Schelde. En die films die zouden dan dit afgelopen voorjaar in première gaan. Maar ook hier gooide corona roet in het eten. Volgende maand gaan de films alsnog in première. En tot die tijd laten we elke week één van de filmmakers aan het woord over hun film. En de eerste is Justin Heil. Hij koos voor het bombardement van Westkapelle. Begin oktober 1944. Justin Heil heeft al meerdere korte films op zijn naam staan. Maar Zeeland was onontdekt gebied voor hem. En het is ontzettend goed bevallen. Ja, oké, dat gaan we doen. Attentie! We gaan allemaal naar buiten. Hoeveel hulp we hebben gekregen hier, dat is bizar. We hebben hier, de gemeente heeft heel erg geholpen. Allemaal lokale bedrijven, de supermarkten, een groep aan nieuwe mensen ontmoet. En overal, er was er opeens een mooie wijk, die werd gesloopt. En we mochten daar draaien. Dat is een beter set kan je gewoon niet wensen. Een korte film over de slag om de Schelde was de opdracht. Justin koos voor het bombardement op Westkapelle. Eerst wist ik er eigenlijk helemaal niks van. Toen ging ik googlen. Toen kwam ik uit bij een boek van Marlies Allewey, ze was 16. En hebben we eigenlijk ons alleen maar gefocust op de laatste 24 uur van de storting van het pamflet tot en met het bombardement. En daar volgen we eigenlijk één centraal karakter, Janna. En die volgen we gewoon met het ontvangen van het pamflet tot alle keuzes die ze maakt, tot uiteindelijk het daadwerkelijke bombardement. Hij laat mij rusten in groene weiden en voert mij naar vredig. Ik heb jammer genoeg nooit van geleerd en nooit van gehoord op school. En ik hoop dus ook door deze filmen die allemaal uit gaan komen, dat ook op scholen gewoon meer, dat er gewoon meer wordt gedaan om deze gebeurtenis ook echt voor te brengen en in het licht te zetten. Mijn vader zei altijd, wie wind zaait zal storm oogsten. Ik wist nooit wat het betekende, totdat het te laat was. Het is een oorlogsverhaal, maar uiteindelijk gewoon ook natuurlijk een love story. En dat zie je ook wel heel erg terug in deze film. Er zijn tranen, er zijn zoenen. De paniek van het moment van dat de vliegtuigen overvliegen tot het bombardement, verwoestingen. Het is gewoon echt een combinatie van alles. En dat is wel iets bijzonders, denk ik. En aangeschoven voor het andere nieuws is hier Jannes Groenbloed. Jannes. Ja, er is een nieuwe crowdfundingsactie opgezet na de grote explosie in een flat in Vlissingen van vorige week. Er was al een inzamelingsactie voor de uitvaart van een 64-jarige man die bij die brand om het leven kwam. En nu is er ook een voor een andere bewoner van de flat die door de explosie alles is kwijtgeraakt. Het gaat om Nico Lauwersen, een opvallend figuur die vaak door de stad loopt. En hij is bij de meeste Vlissingers beter bekend als Nicolientje, omdat hij ook wel eens vrouwenkleding draagt. En zijn appartement in datzelfde gebouw is zwaar beschadigd door de brand. Hij is ook een grote dierenvriend, dat zie je ook wel op de foto's. Hij had ook ruim 20 vogels, waaronder dwergparkieten en ook 3 katten. Maar al die dieren zijn helaas bij de brand om het leven gekomen. En nu is er dus een crowdfundingsactie gestart voor Nicolientje, want hij was niet verzekerd. Het doel van die actie is om €12.000 op te halen voor een nieuwe inrichting van zijn huis. En we kijken nu naar die inzamelingspagina. Ik zie al 186 donaties. Ja, meer dan 3.243 om precies te zijn euro opgehaald. En als het bedrag nou verder oploopt dan dat doel van €12.000, dan gaat dat geld naar de dierenambulance. Dat is een heel mooi doel inderdaad, hè? Ja, Jannes, het is op dit moment, zal niemand ontgaan zijn, natuurlijk echt heel erg lekker weer. Veel mensen gaan naar de stranden, toeristen, maar ook Zeeuwen zelf. Maar ondertussen, die vlaggen die je altijd ziet op het strand, van kun je wel of niet veilig het water in.
Niemand snapt eigenlijk waar die voor staan. Ja, het zou de boel veiliger moeten maken. Maar ja, als mensen niet snappen wat die vlaggen allemaal betekenen, dan wordt dat lastig. Zoals op het Banjaardstrand tussen Vrouwenpolder en Kampeland. We hebben deze. Wat betekent dat? Dat is een rode vlag. Een rode vlag? Nee, dat weet ik niet. Marijke, wat betekent deze vlag? Wit met zwarte vlag. Wit met zwarte vlag. Ja, vast veel gevaar. Het antwoord is: watersporters mogen hier sport uitoefenen, niet verstandig hier te zwemmen. De uitleg staat op borden bij de strandovergangen, maar die uitleg is heel sumier en de borden worden blijkbaar niet gezien door de strandgangers. Ik zie zo'n vlag hangen, maar ik weet niet wat het betekent. Ja, een bordje uitleg zou makkelijk zijn. En ook dieren moeten moeite doen om het hoofd koel te houden. Zoals de Europese bisons, de Vicenten, hier zo bij het Volkerak Zomeer. Het zijn beelden van Stichting Het Zeeuwse Landschap. Vicenten worden vaak gezien als bosdieren of steppenbewoners. Maar zoals je ziet voelen zich ook heel goed thuis in het water. Want met deze hitte zoeken ze verkoeling door te gaan pootje baden in het Zomeer. Een prachtig beeld dit. We zien er ook een paar kalfjes inderdaad bij staan. Ja, ik kan er echt naar blijven kijken. Voor meer van dit soort opvallende nieuws kijk je dan even op omroepzeeland.nl. Jannes, dankjewel. Af en toe een wolkje voor de zon is bijna een opluchting met constante temperaturen rond de 30 graden. De mensen die nu in Zeeland op vakantie zijn, die wanen zich bijna in de Mediterranee. En die warme temperaturen die houden aan. We passeren de komende dagen telkens de 30 graden. Het voorspelde onweer voor zaterdag, dat lijkt mee te vallen. Maar wellicht zit er dan toch een verkoelend buitje aan te komen. Maar dat is dan pas na het weekend. Tropische temperaturen dus, ook bij de Tropical Zoo in Kwadendamme. Goh, lekker. Wormen, fruitvliegjes. Is dit allemaal voor die kikkers? Ja, die fruitvliegen wel in ieder geval. Ik heb hier voor allerlei dieren wat mee. En dat gaan we zo meteen ook aan iedereen geven. Ja, tot zover dus deze Zeeland Nu. Meer Zeeuws nieuws dus op onze site en ook op de app voor op uw telefoon. Ik zou zeggen, nog een mooie avond.